Voor de volgende truc maken we gebruik van 6 specifieke kaarten. En dit zijn, om precies te zijn, allereerst de 4 vrouwen. Oftewel, we hebben hier respectievelijk de klavervrouw, we hebben de hartenvrouw, dan hebben we nog de schoppenvrouw en we hebben de ruitenvrouw. Die vrouwen leggen we nog heel eventjes aan de kant. Komen we zo meteen op terug, want dan gaan we eerst nog eens kijken naar die andere 2 kaarten die we gebruiken. En dat zijn de 2 jokers. Val je misschien op, we hebben 2 verschillende soorten jokers. We hebben hier een zwart-wit joker en we hebben een gekleurde joker. Eigenlijk zie je dat in elk pakje kaarten, dat er 2 verschillende soorten jokers zijn. Nou, leuk weetje. We pakken een doosje erbij. Het doosje is op dit moment helemaal leeg. Daar stoppen we de jokers in en dan doen we het doosje goed dicht. Leggen we nog heel eventjes aan de kant. Komen we zo meteen op terug. Maar dan wil ik eerst eens naar die vrouwen kijken. Deze vrouwen die zullen we één voor één in het pakje verstoppen. De eerste die steken we in het midden op die manier en die schuiven we naar binnen. Dan hebben we hier nog 3 vrouwen over. De tweede vrouw die verdwijnen we door hem bovenop te leggen en pak je een keer te couperen. 2 vrouwen over. Deze schudden we door de stapel. En tenslotte de laatste. Daarvoor geven we het pakje een paar swing cuts. Goed. Vrouwen zijn verstopt in de dek, liggen op allemaal verschillende plekken. Nu ga ik ze proberen weer tevoorschijn te halen. Voor de eerste vrouw maken we gebruik van de bovenste kaart. In dit geval is dat de harte 10. Die harte 10 die steken we in het midden van het pakje. Geven een keer een tik. En hier hebben we onze eerste vrouw. Voor de tweede vrouw moeten we het dek simpelweg een keer couperen. Daar is die al. De derde vrouw is een stukje moeilijker. Die ligt namelijk niet meer in het pakje. Die ligt namelijk hier, onder het doosje. En tenslotte, we hadden niet voor niks de 2 jokers in het doosje gestoken. Want kijk, die hebben de 4e vrouw gevonden. Voor we naar de uitleg gaan, nog het korte verzoek om even op het duimpje omhoog te klikken en je te abonneren op mijn kanaal. Zo help je mij om ook in de toekomst nieuwe video's te maken. Goed, dan gaan we nu eens kijken hoe deze truc werkt. Ik heb inderdaad gebruik gemaakt van de 4 vrouwen, de 2 jokers, de rest van het pakje en een leeg doosje. Nou, de vrouwen liggen in deze volgorde: zwart, rood, rood, zwart. Kan natuurlijk ook rood, zwart, zwart, rood zijn. Daar bovenop had ik de jokers gelegd en dit ging onderop het pakje. Dit pakje kan je in het doosje steken. Ik heb ervoor gekozen om het doosje gewoon lekker aan de zijkant te leggen. Nou, en dan kan de truc beginnen. Eerst vertel ik dat ik deze 6 kaarten nodig heb, waarbij ik eerst de jokers en dan de 4 vrouwen op tafel leg. Ik zeg nog niet welke kaarten het zijn, want dat ga ik nu doen. En terwijl ik dat aan het doen ben, kan ik dan mijn eerste geheime handeling uitvoeren. Ik hou namelijk een break onder de eerste 2 kaarten. Ik heb dus 2 kaarten, daar ligt mijn pink en dan heb ik hier een break. Daar leg ik deze 4 vrouwen bovenop. En daarna pak ik dit pakketje van 6 kaarten, namelijk 4 vrouwen en 2 omgekeerde kaarten, in mijn rechterhand. Eén voor één schuif ik met mijn duim van mijn linkerhand een kaart op het pakje, waarna ik hem met deze kaarten omdraai. Dat is de klavervrouw. De hartenvrouw. Daarna leg ik dit pakketje met deze 2 omgekeerde kaarten neer om de laatste 2 vrouwen te tonen. De schoppenvrouw en de ruitenvrouw. Op deze manier heb ik ervoor gezorgd dat bovenop de stapel 2 vrouwen, dan 2 willekeurige kaarten en dan weer 2 vrouwen liggen. Nou, dat is een belangrijk uitgangspunt, want nu leg ik de 4 vrouwen hier op tafel neer. Maar dit zijn ook werkelijk vrouwen en dit zijn 2 willekeurige kaarten. Dan neem ik weer een break onder de bovenste kaart, dus met mijn pink ertussen. En ik pak de 2 jokers en die leg ik
daar zo bovenop. Dan pak ik deze 3 kaarten, waarbij ik hier dus een vrouw meestil op. En ik pak de bovenste joker met mijn duim eraf en die leg ik onder de joker en die vrouw. Nou, ik vertel dat dit de 2 jokers zijn en dat die in het lege doosje gaan. Nu stop ik de eerste vrouw dus al in het doosje. Nou, dat doosje gaat dicht, maar terwijl ik dat doosje dicht maak, pak ik weer een break onder deze kaart, onder de klavervrouw. En die pak ik vervolgens mee met het pakje door, terwijl ik het doosje dicht doe, hier die kaart op te pakken. En nu heb ik hier dus de klavervrouw gestolen. Die leg ik hier aan de zijkant neer. En nu liggen die 2 kaarten al op de juiste plek. Kom ik terug bij de vrouwen. Ik pak eerst de rode en de zwarte vrouw op. En daarbovenop leg ik de 2 willekeurige kaarten. In dit geval dus een rode en een zwarte 2. Nou, nu ga ik deze 1 voor 1 in de stapel verdwijnen. En dat doe ik telkens nadat ik wel een kaart heb laten zien. Dus ik wil eerst een zwarte kaart laten zien. En dat doe ik door een triple lift te houden. Dat doe ik door met mijn pink de onderste kaart van het pakje af te strippen. Deze kaart om te draaien. En weer om te draaien. Ik wil hem niet te lang laten zien. Mensen hoeven niet precies gezien hebben dat het een schoppenvrouw is. Ik zeg gewoon, de eerste zwarte vrouw gaat in het midden van de stapel. Pak een deel van de stapel op en ik leg hem erin. Dit kan je natuurlijk ook op een andere manier doen. Dan heb ik nu een zwarte kaart laten zien. Dus nu wil ik een rode kaart laten zien. Die ligt onderop. Daarom pak ik de 3 kaarten zo achter elkaar vast. Dit is de 2 en dit zijn de 2 vrouwen. Daarna pak ik de bovenste 2 kaarten, deze 2, de 2 en de schoppenvrouw. En die schuif ik helemaal door totdat de ruitenvrouw en deze harte 2 dezelfde hoogte liggen. Zodat ik nu de harte 2 en de ruitenvrouw tegelijkertijd kan oppakken. Om te laten zien dat ik hier nog een vrouw heb. Die draai ik weer om. En nu laat ik de harte 2 in de stapel verdwijnen. Nou, dat deed ik nu om bovenop te leggen en de stapel te couperen. Ook dit kan je dus op je eigen manier doen. Hier nog 2 vrouwen. Laat ik gewoon kort zien. Voor het algemeen, als je publiek om je heen hebt zitten, let niemand op wat nou precies de soorten zijn. Dus kan je ze best ook zo laten zien. Op beeld laat ik ze liever maar kort zien. Pak de eerste vrouw. Die schud ik door de stapel. Maar belangrijk is dat deze onderop komt te liggen. Dus ik pak eerst deze vrouw en dan schud ik de rest van de kaarten eroverheen. Nu ligt de ruitenvrouw dus onderop. Nou, daar kan ik nog heel vaak blijven schudden als ik er maar voor zorg dat die ruitenvrouw onderop blijft liggen. Ten slotte laten we de schoppenvrouw in de stapel verdwijnen. Nou, dat deed ik door hem bovenop te leggen en daarna enkele false cuts te maken. Dat kan je ook op elke manier doen. Als je er maar voor zorgt dat die schoppenvrouw bovenop blijft liggen en de ruitenvrouw in dit geval onderop blijft liggen. Nou, alle vrouwen zijn verdwenen in de stapel. Dan gaan we nu proberen ze om weer tevoorschijn te halen. Nou, eerst laten we de bovenste kaart tevoorschijn komen. En dat deed ik simpelweg door een double lift te maken. Nu toon ik dus de schoppen 3. Maar eigenlijk heb ik hier de schoppenvrouw achter. Die schoppen 3, maar eigenlijk de schoppenvrouw, stak ik midden in de stapel. Gaf hem een tik en hij was veranderd in de schoppenvrouw. Onderop ligt nog steeds de ruitenvrouw. Die haal ik tevoorschijn door een swing cut van mijn rechter naar mijn linkerhand te halen. Deze stapel er bovenop te leggen en terwijl ik dat doe, met mijn duim de ruitenvrouw tevoorschijn te halen. Dat is de tweede vrouw. Nou, nu is eigenlijk al het moeilijk al gedaan. Nu kan je simpelweg nog onthullen dat de derde vrouw onder het pakje ligt. De enige plek waar echt mensen hem niet verwachten. En tenslotte de hartenvrouw die tussen de jokers zit. En daar is de vierde vrouw weer. Nou, heel veel mensen zullen nu denken dat je gewoon meerdere vrouwen gebruikt hebt. Dus daarom laat je nog 1 keer alle kaarten zien. En dat is het einde van deze truc. Vond je deze video leuk? Vergeet dan niet om op het duimpje omhoog te klikken. En kijk natuurlijk 1 van mijn andere video's om nog beter te leren goochelen. Oh, en abonneer je natuurlijk op mijn kanaal, zodat je altijd op de hoogte blijft van de nieuwste video's.
Vergeet niet het belletje aan te zetten. Tot ziens!